Welkom dames en heren, jongens en meisjes bij deze nieuwe video. Ik ben Thymo en in deze video gaan we het hebben over een nieuwe serie die ik wil starten over Road to a Professional Website with PHP. Oftewel, ik wil een professionele website maken, een professioneel portfolio website maken met PHP, wat je sowieso nodig hebt voor het type website wat ik wil maken. Het type website wat ik wil maken is een CMS systeem waarmee ik zal even mijn plan er even bij pakken. Die plan. Het plan. Ik wil een fully functioning customizable CMS systeem hebben voor mijn portfolio. Deze website gaat dus over foto, video en programmeerwerk. En het moet een multi-pagina layout hebben met verschillende thema's die je kan gebruiken. Waardoor de layout verandert, maar wel hetzelfde, waarmee wel dezelfde hiërarchie blijft. Dus dat je eigenlijk een blanco site hebt in eerste instantie en zodra je het thema aanpast dat dan alles wordt toegevoegd. Dit gaat heel wat werk worden en in eerste instantie wordt het wel een statische website met CMS dingen zoals een upload, een plaatje.php of een uploadplaatje.php, een blogpost.php, dat soort dingen. En deze website ga ik creëren in mijn deze website ga ik maken in mijn PopOS Virtual Machine. Dit is een Linux versie die gebaseerd is op Ubuntu. En daardoor vind ik het zeer geschikt om dit soort dingen te doen. Ik weet niet of dit ook compleet gaat werken. Dus mocht je mijn Windows of macOS zien gebruiken. Ik draai hier native Windows op. Maar mocht je mijn macOS zien gebruiken. Dat is ook een VM wat misschien net wat beter werkt qua bepaalde dingen. Dit gezegd is deze eerste video afgelopen en ga ik nu dus ook beginnen met mijn eerste episode, mijn eerste video hierover. En dat zien jullie volgende week of ergens eind deze week. Aankomende week, deze week. Ik weet niet precies van wanneer deze video online gaat. Ik probeer het zo snel mogelijk online te krijgen. Dus het is vandaag dinsdag de 16e dat ik dit opneem. En dan hoop ik eigenlijk dat ik hem ook of morgenavond of deze avond nog online heb staan. Maar vanavond moet ik nog bezig met mijn PHP les. Met daarover gesproken, ik ga code gebruiken uit die PHP les. Dus zoals een configuratie.php waarmee ik verbinding maak met de database. Een index, een inlog, een plaatje.php, upload, dat soort dingen. Die dingen ga ik allemaal gebruiken om dus de site compleet te maken en sneller werkende te krijgen. En wat is de deadline voor deze website? De website moet online staan, of online moet af zijn voor het einde van dit jaar en moet online zijn voor januari de 31ste. Dus voor januari de 31ste 2020 moet deze website online staan en helemaal af zijn. Ja, dames en heren, jongens en meisjes, ik ben Thymo en dit was de video. Bye bye.